Oké, dus we hebben vandaag twee heel verschillende configuraties. En je hebt mij niet nodig om je te vertellen hoe... Je hebt mij niet nodig om je te vertellen... Davidov, dat is genoeg. Pardon? Eruit. Waar heb je het over? Je hebt het hele seizoen in de oren van mensen zitten fluisteren. Ik vraag je om de bijeenkomst te verlaten. Dit kun je niet menen. Dit is niet jouw team. En na vandaag bestaat het misschien niet eens meer. Dus ga weg en laat degene onder ons die echt om het resultaat geven ons werk doen. We hebben het hier later over, Akkerman. Ja, je kunt me bedreigen na de race. Goed dan. Kom je, Devin? Ja, ik denk dat ik misschien blijf. Ja. Ik blijf. Goed, dat is aan jou. Fantastisch. Jullie weten allemaal wat er op het spel staat. Als we vandaag als individuen racen, sterft het team. De enige manier waarop we dit kunnen overleven, de enige manier om volgend seizoen terug te komen, is samen. Begrijpen we dat allemaal? Nee. Aiden? Kelly? Kijk me aan. We begrijpen dit, toch? Ja. Als je jezelf vandaag boven het team plaatst, is er geen team meer. Kelly, we kunnen dit. Ja. En, het spijt me als ik ooit... Wauw. Wat? Bied je nu je excuses aan? Ja. Ik vergeef je op 1 voorwaarde. En dat is? Jij krijgt jouw deel van de punten. Oké, afgesproken. Kop op. Hé, heb je hem gevonden? Ik heb niet zo goed gekeken, om eerlijk te zijn. Mokt Davidov wel eens? Dat is moeilijk voor te stellen. Ik hoop dat ik je geen problemen heb bezorgd. Er knapte iets, het was onprofessioneel. Helemaal niet, Casper. Het was een genot om naar te kijken. Denk je dat het zijn beslissing zal beïnvloeden? Ik heb het speculeren opgegeven, Cas. In dit stadium zou niets me meer verbazen. Dan kunnen we dat resultaat maar beter halen. Dat denk ik ook. En veel succes vandaag, Casper. Wat er ook gebeurt, ik ben ontzettend dankbaar voor alles wat je hebt gedaan. Het was me genoegen. Connorsport verdient het om te slagen. Als het lot ons gunstig gezind is, Casper. Als het lot ons gunstig gezind is. Ik zit naast de baan. Ik zie je hier. Ik ben er zo. Weet je, voordat een race begint, is alles mogelijk. Alles. Aan de ene kant heb je de ware iconen van de sport, bepaalde coureurs, bepaalde teams die het tempo bepalen waarvan je verwacht dat ze het goed doen. Aan de andere kant heb je de underdogs. En we zijn er altijd. Altijd op zoek naar een hogere positie, een nieuw punt. Op zoek naar de kleinste kans. De kleinste fout die we kunnen afstraffen. En op dat moment, vlak voordat het licht uitgaat, is het net alsof de wereld
zijn adem inhoudt. Snap je? Iedereen wacht. De lucht is zwaar, weet je. En ik wist dat wat er ook gebeurde, Connorsport zijn stempel al op de geschiedenis van de sport had gezet. En daar had ik vrede mee. Dus je was niet zenuwachtig? Wat dacht je? Dus we weten hoe het er nu voor staat. Maar hoe anders kan het allemaal zijn als het zwart-wit geblokt valt hier op het Yas Marina Circuit in Abu Dhabi? De lampen gaan uit en we zijn onderweg. Okay, Aiden, let's see if we can start moving through the field. It's time to push. Come on, you've got this. Copy, I'm on it. Nice move. Keep going. Razen over het lange rechte stuk en daar gaat hij weer. Hij manoeuvreert zich naar voren. Wat een geweldige wedstrijd voor hem. Ja, echt waar, Olaf. Ik bedoel, het is een circuit waar hij echt van geniet. Weet je nog, de race van 2021, dat was fantastisch toen. Wie kan dat nou vergeten? En Connorsport heeft vandaag zo'n prestatie nodig. Mayer doet het prima en Jackson levert echt goed werk af. Great stuff, Aiden. Come on, I think we can get one more place here. Push, push.
Er gaat iets niet goed. Assessing, standby. Ik verlies snelheid. Hij rijdt op het achterste rechte stuk. Hij zit op een hele goede plek, maar wacht even. Hij vertraagt. Hij valt stil. Er is iets heel erg mis. Ja, ik denk dat hij een probleem heeft hier, Olaf. Zou het motorgerelateerd zijn? Kijk, ze gooien hun handen in de lucht aan de pitwall. En hij ligt eruit. En ja, de motor is uitgevallen. En zo is 2023 voorbij voor Aiden Jackson. Dit is een dramatische aftocht. En zeker niet waar hij op had gehoopt. Wat gebeurt daar? Ja, engine failure, I'm afraid. Aiden is out of this race. You're the only one left, come on. Repeat, Aiden's out of the race. Did you get that? Aiden ligt eruit, hoorde ik. Wat? Laat me met hem praten. Waarom? Geef me gewoon die headset. Weet je het zeker? Ik weet alles zeker. Dat is wat me zorgen baart. Kelly. Devin? Ja, we hebben gepraat en we denken dat je de wagen niet te veel moet overvragen. Wat? Waarom? Je staat ver achter, Kel. Oké, we willen niet dat jij je motor ook opblaast. Gewoon de race gecontroleerd uitrijden. We moeten realistisch zijn, oké? Sorry, vraagt het team dit? Casper is het ermee eens. Je gaat gewoon niet veel terrein winnen. Het kan niet. Gewoon gecontroleerd rijden, Kel. Geloof me, kijk hoe ze gaat. Brilliant. Nice move. Keep going. Okay, you're in the top 10. You're increasing the gap to the car behind by a few seconds per lap. Keep it up.
is 5 laps of fuel remaining. Work, mate, that brings you up a place. Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 2.6 seconds. Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
final lap of the race. Provide you with that information right now. Okay, we've only got one lap of fuel remaining. Naar het zwart-wit geblokt. Wat een wedstrijd van Kelly Meyer. Wat een ongelofelijke prestatie van haar vandaag. Ik weet zeker dat Connersport daar erg blij mee zal zijn. En als je de geruchten gelooft, Bas, is dit een team waarvan de toekomst twijfelachtig was. Zeker. Ze hebben genoeg gedaan om volgend seizoen terug te keren. Ik vind ze geweldig om naar te kijken. Devin. Niet slecht vandaag, zus. Helemaal niet slecht. Dat deed je expres. Wat deed ik expres? Kom op, Dev. Gecontroleerd uitrijden? Ik weet niet waar je het over hebt, maat. Technisch gezien ging je tegen een teaminstructie in. Dat is geen stijl, hè? Ik kan niet geloven dat ik het toen heb gemist. Het is nu zo duidelijk. Stomkeil. Het wordt een beetje gênant. Ik ben verbaasd dat Casper je jouw gang liet gaan, om eerlijk te zijn. Echt verbaasd. Oké, ik ga nu weg, want dit slaat gewoon helemaal nergens op, ja? Ciao! Ja, ciao! Pa. California. Is dat goed genoeg voor je? Luister, ik dacht dat we morgen misschien koffie konden gaan drinken voordat we vertrekken. Mijn vlucht gaat pas om 3:00. Ja, Even kletsen. Over komend seizoen praten. Het zou goed zijn voor ons. Denk er maar eens over na. Het aanbod staat. Je laat het klinken als een onderhandeling. Dat is altijd zo bij ons, Kelly. Laat maar weten.